Er zitten geen passagiers in de bus. De chauffeur kwam bij de schrik vrij. Hij wie onderwijs naar een orenbus die het stikken wie. Een chauffeur mij dan afwieken van de gewone busroutes, zei Tariva. In dit geval had de chauffeur na alle gedachten bij verzin een verkeerde afslag nam. Het is hetzelfde in een lange bus. Ik kan net samen even draaien. Dus die riet erop. De man wie je net bekend, hier net door het viaduct wat leger weer dan met zijn bus weer. En dat er dus geen gebleun. De harmonica-bus verleer zo'n gasflessen. Die bedarren in de wierde omjouwing bij het viaduct. Omwoners hadden een loerde explosie toen het gas vrijkwam. We zitten goed op de tafel en een klap. En net normaal zit de schotje bij de tafel. Een grote knal. En een ontiegelijk een lawaai, een heel hut gesis. Van alleen de dakpan te roddelen hier op het dak. De omjouwing had rond het middenuren afsletten west. Dit gas kwam nog de hele morgen uit de lekkende gasflessen. Daar zat er nevens de politie en de brandwacht neer gevaar west van de omjouwing. Ja, wat is een gevaar west? Nou, Saalron is, nee, het wie geen gevaar. Die wordt zo ergens kennen, maar we hadden natuurlijk wel een beetje mazzel gehad. Ik bedoel, de ene flesje die is ongeveer 50 meter voor te halen. En die had veel geen skeer omrichten. We wisten eerst net dat het om gasflessen ging. Dus ja, dan denk je er eerst net bij na. Maar toen we jij naar de gasflessen, ja, toen ben ik direct naar de kinderopvang geweest om te zeggen van nou even door de ingang broeken. Want je kon net dichterbij komen. Pas in de rin van de dij kon de bus voortsleept worden.